helemaal. Wanneer ben je erachter gekomen wanneer Sinterklaas Wanneer? niet... Nou, Wanneer ben je erachter gekomen dat Sinterklaas niet bestaat? Toen ik 7 was ik aan het spelen met mijn vrienden op straat en toen nog net wel over Sinterklaas te praten. Toen zei dat hij bestond en toen zei hij allemaal het niet. En toen geloofde ik hen. Vond je dat jammer dat Ja, hij niet bestaat? heel erg. Je wou liever eigenlijk zelf achterkomen. Of helemaal niet. moest je huilen. Moest je huilen? Dat ook weer niet, maar ik vond het wel heel erg jammer. Toen ik in groep 4 zat, roepte een klasgenoot van me keihard door de klas dat Sinterklaas niet bestaat. Zo. Sinterklaas bestaat niet! Ga maar. Ben je geschokt van dat nieuws? Ja, en toen vond ik het helemaal niet leuk om het zo te weten te komen. Je had het liever zelf ontdekt? Ja, of het van mijn ouders gehoord. Niet van een klasgenoot die door de klas schreeuwt. En groep 5, toen had de juffrouw op een ouderavond gezegd tegen mijn moeder en vader dat ze mij dat moesten vertellen. Want anders zou het gewoon een beetje uit de hand lopen, weet je wel. Ja. Moest je huilen? Nee. Vond je het al jammer? Ja, ik had liever nu gewoon geweten dat ik nu nog dacht dat die bestond. Want nu moet je het zelf kopen van mijn eigen zakgeld. En nu weet je gewoon, mijn moeder en al kopen dat dus. Maar dat vind ik nu weer zo interessant. Oké. Vind je het altijd nog wel leuk om te vieren? Ja, want het is altijd zo gezellig en lekker veel dingetjes. Nou, eigenlijk werd het door een jongen die was zo heel irritant en die vertelde zo de hele tijd, ja, Sinterklaas bestaat niet, je moet er niet in geloven, bestaat helemaal niet. En daarna hebben mijn ouders het ook nog verteld, maar toen wist ik het eigenlijk al. Hoe vervelend vond je? Ik vond het wel vervelend dat mijn ouders het niet gewoon vertelden. Ja. Moest je huilen? Nee, ik moest niet huilen. Oké. Was je erg geschokt? Nee, dat eigenlijk ook niet. Had je het al verwacht? Ja, door mijn klasgenoot had ik het wel verwacht. In groep 1, want ik moest op Sinterklaas schoot gaan zetten, maar ik vond hem heel eng en ik moest steeds huilen. Toen had mijn moeder verteld, toen gingen we naar de wc en toen had mijn moeder verteld dat het niet echt was en toen stopte ik al met huilen. Dus. Was je er geschokt door of was je opgelucht? Opgelegd, want ik vond het echt eng. Hoe vond je hem eng? Zijn baard en zijn mijten en al. Heb je het ook tegen klasgenoten verteld? Nee, dat mocht niet van mijn moeder. Dus jij hebt je mond wel gehouden? Ja. Nou, dat is wel knap, denk ik. Dat lijkt me heel lastig. Nou, in groep 5 heeft mijn moeder het me gewoon op een avondtest verteld. Dus... Vond je het jammer? Nee, eigenlijk niet. Het was niet echt, Sinterklaas bestaat niet, maar ook niet. Het was ook niet echt verdrietig of zo. Dus je hebt niet gehuild? Nee, dat heb ik niet gehaald. Hebben je klasgenoten daarna nog iets verteld? Ja, ze riepen het ook best wel door de klas. Sinterklaas bestaat niet!